Bij restaurant Bijtees proberen we zoveel mogelijk te kijken naar de streek waar we natuurlijk in leven, in het mooie heuvellandschap. Daar zoeken we wel de mooie kwaliteit producten uit waar we mee werken. En ook met de seizoenen mee, zodat we daar een mooie 5-gangen menu op kunnen baseren. En ook wel wat à la carte. We hebben nu gekozen voor een mooi stukje buikspek van Liver. Deze doen we eerst 24 uur pekelen in een natte pekel. Met onder andere cardamom, sterrenijs, komijn, tijm, laurier. Deze doen we daarna langzaam garen in Irinox, ook voor 24 uur. En een mooie marinade van Limburgse stroop, soja en verschillende andere ingrediënten. We doen de buikspek portioneren. Dan doen we deze daarna aftikken op de Japanse barbecue. Meer een beetje krachtiger rooksmaak. Dan lakken we met marinade van stroop. Dan gaat het even onder de salamander even goed aan te laten karamelliseren. Dan komt daarbij coquilles uit Dieppe, gebakken en een beetje reuzel van de Liver. Ook deze hebben we laten trekken met kruiden. Crème van Toppenenboer, krokant van Toppenenboer. Macadamia met gras-en-la-noot. Daar komen we nog bij ingelegde mosterdzaadjes. Dan doen we nog bij wat kruiden van Pure Aroma. We maken dit gerecht nog af met een vinaigrette op basis van appel, jalapeno en pastis. En dan hebben we een Hollandaise op basis van miso. Wij zijn Bart Pluimakers en Romana Ritsen van restaurant Bijtees in IJs.